Een delegatie van de gemeente Gorinchem vertrok samen met enkele bedrijven naar Zuid-Korea. De gemeente heeft al jarenlang een goede band met Zuid-Korea, waarvoor Hendrik Hamel de basis heeft gelegd. Hamel wordt daar gezien als dé persoon die met zijn journaal Korea bekend heeft gemaakt in de rest van de wereld. Daarom besteden zij er ook aandacht aan op scholen, in memorials en in musea. Deze opening is voor de gemeente de aanleiding om te onderzoeken of er economische kansen voor Gorinchem zijn in Korea. Dit doet de gemeente enerzijds door met Gorinchemse bedrijven af te reizen en anderzijds door toerisme te promoten. We zijn hier met een delegatie om toerisme en recreatie vanuit hier naar Gorinchem en mogelijk ook omgekeerd te stimuleren. En dan is Hamel eigenlijk wel een uniek selling point. Van daaruit krijgen we een ingang om dat toerisme en recreatie te bevorderen. Want iedereen in Korea kent hier Hamel. Gorinchemse bedrijven als Dame Shipyards en Corbion reizen met de gemeente mee en hebben afspraken met Koreaanse bedrijven. Door actief voorwerk met de Nederlandse en Koreaanse ambassade zijn deze afspraken tot stand gekomen. Vandaag gaan we op bezoek bij de Jeju Energy Corporation en daar hopen wij wat meer te kunnen vertellen over onze producten voor de offshore wind die in ontwikkeling is in Korea en met name hier in Jeju. Voor bedrijven als Corbion en Dame liggen er legio mogelijkheden in Korea, vooral op het gebied van duurzaamheid. Korea heeft namelijk ambitieuze doelstellingen als het gaat om het verlagen van de footprint. Duurzaamheid is belangrijk voor Corbion en dat zie je op een aantal vlakken. Zo is bijvoorbeeld suiker onze belangrijkste grondstof. Daarnaast, veel van onze producten, ook de producten die hier in Gorinchem gemaakt worden, die worden gebruikt om voedselverspilling in de wereld tegen te gaan. Een mooi voorbeeld binnen de biochemische industrie zijn breekbare polymeren die uit suiker gemaakt worden. Dat zijn dus natuurlijke polymeren die gebruikt worden om producten die uit olie gemaakt worden, zoals traditionele plastics, te vervangen. En daarmee hebben we een grote impact op het milieu. Ook in Korea is duurzaamheid heel erg belangrijk en zijn we daar ook in gesprek om onze bioplastics af te zetten. Daarnaast is toerisme een belangrijke pijler. Koreanen krijgen steeds meer vrije tijd die ze onder andere aan reizen besteden. Gorinchem is daarbij nog niet één van hun reisbestemmingen. Logisch, want daarvoor hebben we in ons eentje te weinig te bieden. Dat is de reden dat Gorinchem de handen in elkaar heeft geslagen met andere toptoeristische attracties in de regio, zoals Kinderdijk, Biesbos, avonturenboerderij Molenwaard en slot Loevestein. Samen met KLM heeft de gemeente Gorinchem verschillende tour operators bezocht om deze regio te promoten. Gorinchem kan hier een hele mooie rol spelen, aangezien de plaats is waar het Hamelhuis staat. En Hamel is, zoals bijna iedereen weet, een grote bekendheid in Korea en slaat daarmee een hele mooie brug naar Nederland in het algemeen. Samenwerking in de regio is dus belangrijk en Gorinchem met het Hamelhuis is hierin een belangrijke schakel. Gorinchem heeft met de Koreaanse steden Seokwipo en Kanjin een bijzondere band, zo benadrukt burgemeester Melisand. I'm very honored that you are receiving us here today and I would like to thank you for your kind hospitality that we get to enjoy here. Kanjin bouwt zelfs een heel amusementspark met de naam Hamel Village. Zij hebben Gorinchem gevraagd te helpen bij de invulling van de culturele paviljoenen over Hamel en Nederland. Deze hulp biedt Gorinchem graag. De handelsmissie heeft veel interessante kansen opgeleverd voor zowel de gemeente als de bedrijven. Korea blijft dus een kansrijke relatie voor Gorinchem.